Jesse, welkom. Hey, Wendy. Nou is het zo, kijk, je hebt fantastische liedjes die je gemaakt, maar het LVK snapt het volgens mij niet helemaal. Want die zien er de humor niet van in hebben Nee, gegeven. ja, ik heb het juryrapport gelezen. Het wordt vooral onvriendelijk. Het wordt een schande voor het LVK. Het wordt abject en infaam. Dus wat dat betreft, we zijn weer niet doorgekomen, helaas. Ja, want dat is nummer, nu weet je het. Nu weet ik het, ja. Maar vertel, waarom denk je dan dat het LVK zegt van ja, sorry, maar dit kan echt niet? Ja, die zijn er nog niet klaar voor. Dat moet allemaal nog een beetje groeien. Als ik weet over 5 jaar, dan worden die liedjes door iedereen ingezonden en zo het allemaal. Dus ik denk van ja... Maar ik kan voor de mensen toe even vertellen wat dan inderdaad voor een liedje je vergeet, want dan denk ze... Nou ja, juist wichtig, juist tegenkomen, zeg je, nu weet je het, en over op een kinderen, hè. Jongen, ja, uit de parenclub kennen we hem, hè. Ja. En dan, dat is wel als ze komt ze een tegen en dan denken ze, ja, hoe ken ik hem van? En dan denken ze van, uit de parenclub natuurlijk, maar dat kan ze natuurlijk niet maken eigenlijk, hè. Nou ja, waarom niet, toch? Ik bedoel, het is vastelovend, iedereen ziet hem met een knipoog. Volgens het LVK-bestuur natuurlijk, of de jury van het LVK natuurlijk niet, en... Terwijl, ja, het is gewoon een leuk idee van, denken ze van, hey, wat is er aan de hand? En dan, hup, ten tekst erin. Nou ja, dat snijdt hem. Super gezellig Iedereen liedje, lacht toch? zich kapot, ja. Maar is het nou zo dat je denkt van, nou ja, dan moeten we de volgende keer maar iets braver zien? Of laat je er niet toch pakken? Nou, eigenlijk worden de liedjes steeds extremer, dus... Gewoon lekker tegen de rood. Ja, als ik de ideeën van volgend jaar weer, dat denk ik zelf van, dat kind echt niet. Maar ja, dus sorry, maar... Heb je zo klaar voor volgend jaar? Nee, ik heb altijd pas de laatste dag gemaakt voor dat liedje. En dan zien we wel wat het wordt. Maar wie is dan zo'n groep bijeengekomen eigenlijk? Ja, wie kregen ze zo uit? Want dat is... Als ze met dat zootje moest optrekken, dan wordt ze niet vrolijk van. Nee, gewoon, we zitten bij in een café en op een gegeven moment dan schreef ze op een veeltje en dan liet ze die jassen maken, die dan gans veranimeerd worden het verjaardag enorm. Nee, dus dit is allemaal bijeengraap allemaal. Het is echt geen structuur. En zolang er geen structuur is, gaat het goed. En anders dan ken niet gek genoeg. Ja. Nou heb je ook het alternatieve LVK gewonnen eigenlijk. Ja. Het is ook eigenlijk het slechtste liedje van... Het allerslechtste liedje van Limburg. Hebben we afgelopen zaterdag is het alweer gewonnen. Ja. En we stonden ook in de Zoepkoel. Ging ik al goed verhoed, want dat is natuurlijk eerder opgenomen. Maar, ja, dat weten we. En we stonden ook in de Zoepkoel. Alleen het bestuur van de Zoepkoel weet het nog niet. Dus bij deze herkennen ze in de Zoepkoel. Dus het wordt een hele leuke carnaval. Ja, wat is voor het beste aan vastelovend? Het zwannen en vastelovend... Nee, alleen maar spas maken. Van 's morgens vroeg om 11 uur, als ze opsteeds, direct de carnavalskleren aandoen. En dan hup tot ze niet meer kent door gewoon. En dan weer hup het bed. En dan 's morgens weer hetzelfde, 3 dagen achtereen. Maar is het veel optreden of is het zelf ook lekker genieten? Nee, we hebben geen één optreden. Nee, nul dat durven optredens. de mensen niet aan om echt te vragen. Ja, we hebben gebeld morgen van het optreden. En dan zagen ze, je kreeg 50 euro als je toesblief, zagen ze toen. Nou, kijk aan. Nou, toch vinden we het wel leuk dat je hier zit hier. Dus we willen je ook een podium bieden om het nummer te brengen. Is goed, prima. Ja, ga lekker klaarstaan. Dus hij is voor ons de klomp uit Meersen. Laat ik lekker verrassen. De prins bij ons in dorp is een goeie keel. Hier heeft het zwamprinseske, alleen ze kiek het scheel. De klok ging op receptie, volgeschoot gebruik. Maar eerst nog een paar pilsjes en zeker in de struik. Want boete, dat is lekker, toch over niet verwacht. Door zo'n al ons prinseske en wist keer wat ze zag. Nu eindig het de kinderen, de parenclub veel ook samen, zie aan zie. Nu eindig het de kinderen, de parenclub veel ook elkaar niet samen vriend. Dus zoek maar niet, als heb ik niet los kinderen. Ik ken de goal van buiten en van binnen. Nu eindig het de kinderen, de parenclub, jos ik verras. Die was het was, ik geef dit toen nog op die la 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 la. De bisschop Hogewerk van de daden van de kloon. Heel oude school verdanken, want wat er is niet gewoon. We reden naar een munt
het bisschoppelijk paleis. Ik ken u, zei de bisschop, zit gemist die neer geweest? Verkeken even vreemd, want dat hou voor niet verwacht. Heer keek ons vroegen aan, en dit is wat Heer zag. Nu eindigt de kerk, de parenclub, veel ogen samen, zie aan zie. Nu eindigt de kerk, de parenclub, veel hou elkaar niks aan de brief. Dus zoek maar neer, als ze mij niet wil schinnen. Ik ken de kool van buiten en van binnen. Nu eindigt de kerk, de parenclub, jos ik verrast. Ik was het wat, ik heeft ik toen nog op drie. La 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 la. Nu eindigt ik in de goede parenclub, veel ogen samen, zie aan zie. Nu eindigt ik in de goede parenclub, we houden elkaar niks aan de brief. Dus met maar niet, als ze me niet wil schinnen. Ik ken die kool van buiten en van binnen. Nu eindigt ik in de goede parenclub, als ik verrast. Ik was